We zijn bij Coensdieck in Aardenburg. En wat is Coensdieck eigenlijk? Coensdieck is een woonzorgcentrum waar ouderen zelfstandig wonen. Gedeeltelijk kunnen ze ook hier wonen op de verpleegafdeling. Dat zijn 2 afdelingen, kleinschalig wonen heet dat. En we hebben ook een ontmoetingscentrum. En het ontmoetingscentrum zijn 2 woonkamers, zeg maar, waar mensen van Sluis, Oostburg, Aardenburg komen, waar ze een dagactiviteit hebben. Dus 3 dagen in de week. En jullie vieren het 20-jarig bestaan. Kunt u daar iets over vertellen? Hoe was het in het begin? Ja, vroeger, de oude locatie zeg maar, was hier iets verderop. En toen hadden de mensen enkel een kamer, een klein keukentje en een wasgelegenheid. Er waren 2 badkamers, maar die waren gelegen op de hang. Dus moest er iemand, ging er iemand in bad, moest hij die ophalen en langs de hang heen. En de badkamer, eigenlijk is alles veranderd, behalve de naam. Zeg maar. We hebben eigenlijk deze week al iedere dag een andere activiteit. We zijn maandag begonnen met de opening en met ballonnen oplaten met 85 kinders, kleine kindjes. Dinsdag is Vivendi geweest met een theatervoorstelling. Woensdag was het een maaltijd, een feestelijke maaltijd. En vandaag is het eigenlijk een speurtocht met allerlei Zeeuwse producten die of je weer terug kan vinden in de speurtocht. En er worden nu op dit moment 4 verschillende soepen geproefd. Met belegde broodjes. En morgen is dan eigenlijk de afsluitende dag. En dan is er nog op het einde van de middag een borrel waarover we met z'n allen afsluiten. Ja. Was wel een 40 kinderen die stroomden binnen en die mochten allemaal een ballon komen halen. En dan weer met de ballon naar buiten en dan mochten ze oplaten. Dus dat was feest natuurlijk. Hè? Ja. Ja. En dan zijn ze later weer naar binnen gekomen en dan hebben ze Polonaise gelopen. Met een paar vrijwilligsters erbij en dat vonden ze schitterend. En de zaal zat helemaal vol. Dus ja, dat was ook leuk en wij klapten allemaal. Ja, vonden ze prachtig. Ja. En dan de dinsdag? De dinsdag, dan kwam er een theatergroep, Vivendi. Waar ze vandaan kwamen, dat weet ik niet. Maar ze waren heel goed in zingen en in toneelspelen. Ze speelden diverse sketches en daar zongen ze allemaal heel ouderwetse liedjes bij, van onze schooltijd. Dus al wie kon meezingen, mocht meezingen. En dat werd ook gedaan. Ja. Leuk? Ja, was leuk. En dat was van 2 tot 4:30. Een keertje pauze tussenin, voor een kopje koffie. Kregen er een heerlijke verse appelflap bij. Allemaal, dus we hadden niks te klagen. Ja. Wat vindt u van de vrijwilligers hier? Zo. Werkelijk waar. Leuk. Ieder doet zijn best. Ja hoor. En er zijn een paar oudgedienden. Nou, als we die moeten missen, dan weet ik het niet. Ja. Dingen, hoe heet ze? Paula en Mirjam. Mirjam is de oudste. Die is 82.
Maar die is hier gast. Elke dag is er nu ook weer. Ja, en die springt ook overal op in. En Paula ook. Ze zijn heel prima. Oké. Ja. Nou, heel leuk allemaal. Ik vond het ook heel leuk om u te interviewen. Ja. En nog veel plezier vandaag. Dank u wel. Dat zal best lukken.